Abba Father, Willie bin op healing. Yeah, baby sounds all good. Sulis gribi wangeling, madanap opo, Jesus name. Sulis gribi wangeling, madanap opo, ngadone. Sulis gribi wangeling, madanap opo, Jesus name. Sulis gribi wangeling, madanap opo, ngadone. De Santa, Gado de Santa, Sulis gribi wangele, Madana Popo, Jesus de, Sulis Santa wangele, Madana Popo, Gado de, gribi wangele, Salvo wangele. Masragado, Nemus Obo, El Shaddai, Nemus Obo, Shekenu, Nemus Obo, Bigi Wangele, Salvo Wangele, Bibi Wangele. Beste kijkers, ik groet u in de wonderbare naam van Koning Jezus. Ik ben Murray Munster, meer bekend als de Soundvader. De afgelopen tijden heb ik een paar video's, clips gemaakt of laten tonen, laten zien. Ik moet zeggen, ik ben Jezus Christus heel dankbaar. Weet je, het is allemaal door genade. En ik wil u zeggen deze dag, hou vast aan Jezus Christus, want hij is de enige, de echte en de waarachtige. Weet je, er is niks buiten Christus. Er is niks buiten Jezus dat goed is. En er is niks buiten God dat beter is. De echte God. Niet die afgoden, maar de echte God, de waarachtige. En ik moet tot nu toe zeggen dat het allemaal, hele mooie boodschappen naar, ook naar de wereld toe is. Maar ik moet zeggen bij deze dat als u niet bekeerd bent, gaat u sommige dingen niet begrijpen. Omdat je niet bekeerd bent en je bent niet in een bekeerde staat misschien. Dus dan kan het zijn dat je hebt veel vragen, je zit met dingen, weet je. Nou, ik zou zeggen, Jezus is er voor iedereen. Je moet hem alleen maar aannemen, weet je. En vraag God, weet je, zijn geest als onderpand. Dan kan je meer volgen, dan kan je meer beseffen en dan kan je meer weten. Weet je, ik heb misschien niet alle antwoorden van uw vragen, maar God heeft dat wel. En dat maakt alle verschil. Want u moet weten dat deze Jezus Christus, waarover ik zing, waarover ik het heb, die zal één dag terugkomen. En het is de vraag, bent u klaar om mee te gaan als hij terugkomt? Bent u klaar om te weten dat die dag zal komen en dat u een ommekeer moet maken? Weet u, het is niet makkelijk op de weg van God, weet je. Of het is niet makkelijk als Christus, het is niet moeilijk. Maar Jezus Christus heeft ons geen kalme reis beloofd, maar wel een behouden aankomst. Ik weet niet met welke hoofdpijn u zit, met welke edaad u zit of hoe uw leven eruit ziet, het interesseert me niet. Eén ding zeg ik u, neem Jezus Christus aan voordat het te laat is. Voordat het echt te laat is, want je hebt zoveel mensen die laten het leven zonder Jezus. En dat is jammer, want als je het leven laat zonder Jezus Christus aangenomen te hebben, lieve mensen, we moeten ons blijven realiseren dat elke dag zielen verloren gaan, elke dag mensen verloren gaan die Jezus Christus niet eens kennen. En voor mensen die Jezus Christus niet willen kennen, ik zou zeggen, neem Jezus Christus toch aan in uw hart. En verhaat je hart niet. Amen. Santa Wangele, Madana Opo.
opo, Jesus name. Sondro Jesus, uno malibi. Sondro Gado, uno malibi. Sondro Elohim, you know malibi. Wampaka trawang, this you sabi. Sondro matragado, inoman uno di. E sondro kuni Jesus, una lobby. Sondro matra Jesus, lobby no de. Take a pray, fast no more. Inside the key. Bribi wangele. Dat naf opo, ngado. So let's come in ele. Jesus Christus, Evelyn Inulibi, Masragado one Gaski, Inulibi, Minotakanole. Yeah, you want to be Kande Solisi, Ibas, Yagi, Kande Solisi, all the struggle lang asani. Makip the faith, Jesus Christus, is so goofy. Jesus Christus, Matraga de Lukufi, na so many sound, Ishi Etaki, Bibi Wangele, Nana Opo, Jesus name.